Je bent van het IVN? Nou, niet echt. Goed. Waarom doe je mee aan deze actie? Nou, omdat mijn vader bij het IVN is en omdat het eigenlijk leuk is. Je vindt het leuk? Ja, waarom niet? Er is een andere manier om de zondagochtend uit het dorp te komen. Oké. Gasmasker. Wat voor dingen vinden we hier? Dat vinden we hier nog Maar zijn jullie al rare dingen tegengekomen, meneer? Nee, dat valt wel mee. Dat valt wel mee. Nou ja, we hebben het ooit erger gehad. Dus u vindt dat we schoner aan het worden zijn in Nederland? Nou, het kan beter. Brandblusser nodig? Jullie zijn als een brandblusser. Ja. Dus Ja, maar weet je wat nog veel erger is? Daar ligt een plastic zak vol met cement. En daar die gele tas ook. Dus u heeft wel wat verschillende dingen. Allemaal dat je eigenlijk niet snapt dat mensen zo schandalig dier in de natuur durven te gooien of te dumpen eigenlijk. Want verderop was het asbest. Dus dat kunnen wij ook niet meenemen, dus moet de gemeente of een speciaal iemand voorkomen. Maar is het wel dat op zo'n manier de mensen ik denk meer voor bedrag is dat ze het hier dumpen dan dat ze zeggen dat ze iemand er niet voor willen waarschuwen. Het wordt tegenwoordig ook wel gedragen als een overvalletje plegen. Hè? U heeft misschien nog bewijsmateriaal gevonden, meneer. Ja, wie weet. Ja, wie weet. Wat zie ik hier, meneer? Ja, de boodschappen van de Jumbo, hè? En daar zit cement in. Dat is cement, ja. U bent hier op dit moment de spoorlijn van Kerkrade, of Spekkelsrijden naar Kerkrade Centrum. Ja, Aan het schoonmaken. In welke hoedanigheid doet u dat? nou ik kom uit dat mag ik misschien niet zeggen, uit een vreemde gemeente van Landgraaf. Hè. U komt uit Landgraaf en u gaat in Kerkrade ga Kerkrade. ik opruimen, want ik denk dat ze dat daar nodig hebben. Want daar wordt heel veel rotzooi gemaakt in Kerkrade. Hè. Nee, maar dat is onzin. U doet het als burger, niet als lid Nee, van het IVN? als burger, we hebben dat gezien. Mijn vrouw heeft dat op internet gezien en hebben we ons op ingeschreven. En zodoende zijn we hier nou bezig met het opschonen van de omgeving. Mag ik weten waarom niet in Landgraaf? In uw eigen Nou, gemeente? ja, als we dat het eerste hadden gezien op internet, dan waren we misschien daar geweest. Maar dat maakt niet uit waar je doet, er is overal veel te veel rommel. Het is zoals je in eentje verzekerd. Wie is dat? Ja, dat komt maar. Moet ik erop herven in? We zijn klaar voor vandaag. Ja, ik weet het niet. Dit was helemaal leeg toen u begon. Precies, ja, we hebben echt een goede stapel hier. Ja, maar er ligt nog meer. Meent u dat? Waar ligt dat dan? Sinds de Dassenbuurt, waar we weer begonnen waren, weer waar we ophielden. Er zit nog wat langs hier langs. Dus, Dat is wel wat. volgende zaterdag gaan jullie weer verder, hè?